Zo'n februari 2024 had vakantiepark het Leppersheim Investegeest fjouwen naar je eigeners. Twee stellen waren de uitdaging om te gaan en kochten het vakantiepark. Dat is eigenlijk ontstaan vlak voordat we met z'n vrouwen naar Italië te zoeken op vakantie. Kijk, voordat we voortzoeken hebben we hier een bezichtiging gehad. Met het eigenaar praat en ja, daar ben we heel enthousiast van geworden. En toch hebben we in Italië, ik denk een paar dagen later, hebben we toen bedacht van nou, dit maar terug in. We doen een bad. En toen hebben we het gelukkig gekregen. Dus ik denk september 2024 gaan ze dus geluk doen. En vanaf hier februari is het van nu. De jerdere eigeners hadden een goed plan. En daar zullen de nieuwe eigeners dan ook op aanhouden. Vooral uitbouwen, het plan leidt er. We zeggen de bonken binnen goed. De mooie natuur is er. Het is nu alleen zien dat we het vakantiepark al krijgen. Er staan nu 4 wennetjes, 3 zijn helemaal klaar, die verhieren wel. Maar de rest moet nog gebouwd worden. Dus we zijn sinds 1 februari, dat is nog 4 maanden lang, ben we eigenlijk alleen maar bezig geweest om het spul mooier te maken. De basis te lezen, dus de paden te lezen, de houtsingels, plantje. En nu bezig om te zien van hoe krijgen we nou die 22 wennetjes hier. En wat is dan nodig? Huskes. En daar waren waantje te moon stappen in zet. Want de eerste nieuwe recreatiepots waren delzet. Ze zijn liedcentrus, zit een bed in, maar alle voorzieningen, een keukentje en een badkamer zit erin. En die krijg je gewoon een heel apart plakje hier in die natuur. En dus het weer een hotelkamer in de natuur. En daar ben de treien en dan letter van het dier. Eigenlijk voor de zomer nog, dan komen direct voor jou gruttere pads. Die zie ik maar iets. Die komen ze hier dan te plaatsen en die ben dan weer geschikt voor jouw persoon.